Comme zet de Arblenbrück. Happy. Happy. De ça op een songe Arblenbrück. Ja. We moeten kan niet Blenbrück. Ik flair op een skans. Ah, ik Kraun. Ik goeren is Kraun. Ja. En comment ze zunan a gazo de Claire et maman Mimi, Irak. Oh, Mimi. Ah, bah, Mimi, je vends la bouche peur et de des Blenbrück. Et lundi wil weten Blenbrück nog bij mij aan de kant. Ja. Je moet doen films. A peta au poids quand net neuze. Et quand de moi bouwen Pardon, on a une. non bouwen een driemaand-wedstrijd. Laat ik het zijn niet. Ah, bah, ton nid de homme neuze. Ah, bah, lui, comment tu vas grandir? Bouwen een driemaand-wedstrijd. Plahigippen nebe, e vuero dinan alwes en eurustet. Me aie azadrearo, e va dornan alwes, e va dornan alwes, evit clastre arbitrodro, do caer alivenes. Se tu me andeis digwezet, krumet gandar gosni, krumet gandar gosni, et talenti anterwezet, kolo edaginvi. Gan val wez et igori,